Welkom, dames en heren, Ophiuchus. Dit is de maand van juli. We gaan even kijken wat gebeurt hier. Nou, in de eerste week je komt in snel. Met speed. Oké? Omdat jullie Ophiuchus willen situatie nou tot een eind brengt. Dus je komt in. Je zit alles om op te lossen. Energie van de zegwagen. In de tweede week de energie van de toren. Omdat jullie Ophiuchus komen achter iets. Wat is gebeurd. En je brengt een eind hier. Je recognize een netwerk en een groep van mensen dat co-create. En je staat stevig in je schoenen. En je zegt nee, dat komt tot een eind. Dan de derde week. We zien de energie van de zon. Waar succes komt naar jou naartoe, Ophiuchus. Van wekens dat Ophiuchus je hebt gelaten zien, some sort of oneerlijk situatie dat was aan de gang. Corporation institution, an overheid institution, recognize that there was some sort of a network waar mensen onder some sort of a situatie. In de derde week, je hebt mee te maken met de eind voor een situatie waar een kreef heeft creëert heel veel chaos. En je brengt deze eind tot deze kreef en een Leo-family. Een kreef en een Leo-family. Een touw moment komt op. Because corporation institution heb gezien dat een kreef en een Leo-family heeft creëerd heel veel chaos. En het is zoiets als deze overheidsinstantie is zo blij. Omdat jullie Ophiuchus hebben samen keihard eraan gewerkt en recognize alles wat deze mensen hebben gedaan. En ik zie op het eind van juli, een corporation institution beëindigt de contract, alles voor een Crave family en een Leo family. Omdat die recognize wat deze Crave family en deze Leo family hebben gedaan. We gaan even kijken de eerste week. De eerste week, some sort of a good news come over in house, een nieuwe contract. Ik zie nieuwe liefde. Sommige van jullie Ophiuchus gaan even in het buitenland of jij in je kennissen, een nieuwe huis. Je gaat even op zoek, op reizen. Dus ik zie dat sommige van jullie is blij. Je gaat lekker op reizen, lekker op vakantie, heel veel liefde. Sommige van jullie gaat iemand opzoeken in het buitenland of ze komt naar jou naartoe. Maar ik zie reizen voor sommige van jullie. Je gaat samen wonen met een liefde, een nieuw liefde. En dat is best wel goed. Dan we zien ook in de tweede week dat een zakenman wordt aangepakt voor some sort of a dader. Oké? Dus deze maagman is een zakenman. En deze zakenman is een rijke man. Maar het is zoiets als deze man heeft heel veel problemen. Omdat, en het is niet problemen, heel veel fraud. Deze rijke zakenman heeft heel veel fraud. En heeft belasting dingen verplicht niet aangegaan. En overschrijft de belastingverplicht. Is een maagman. En nou die op deze maagman gepakt, deze maagman wordt in de bak gegooid van wekens dat mensen is nou gerecognized dat deze maagman have some sort of a fraud zaken en zo. En de rechter zit nou om te bekijken, omdat deze maagman is gepakt van wekens dat deze maagman heeft valse contracten over mensen en mensen informatie verbruiken en creëren valse contract. Dan we zien de energie van de huis. En het is zoiets als een leeuw en een ram, meisje, samen co-creëren om heel veel geld te verdienen aan de valse benodigheid. En het touwe moment komt op aan de mensen. En de mensen is nou kapot om en some sort of legalities van wekens dat de rechter zit om te bekijken dat some sort of a contract dat een contract van een kreef is gebaseerd op de gegevens en informatie van een scorpion. Oké?
een Scorpion jongman. Dus ik kreeg, gebruik een Scorpion jongman informatie om aan ondergever om aan werkpermit documentatie in Nederland om te komen. Als een maakman is daar ook omdat deze maakman heeft veel geld kunnen verdienen. Deze maakman moet nou een stiermaak of stenbokperson gaan terugbetalen voor de schade dat hij heeft gebracht op deze persoon en haar bedrijf. Oké? Deze maakman heeft data en informatie van een stenbokbedrijf doorgegeven aan Aleo. En ik zie dat direct komt in en behind it, omdat die weet dat de data en informatie dat een Leo of een Ram heeft, is niet van ze, maar is voor een stenbok. En deze stenbok heeft heel veel geld gekregen vanwege dat een Leo meisje en een Ram meisje heeft ze gegevens en informatie en gefraudeerd de Belastingdienst, gefraudeerd heel veel bedrijven om onder iemand anders naam te gaan werken en creëer heel veel chaos. Die komt achter dat een maagman, en deze maagman kan een headhunter of iemand die op zoek mensen voor werk heeft gedaan, vanwege dat deze man ga even op zoek naar mensen, CV en curriculum vitae en gebruik ik om mensen in onder land terug te komen en die komt achter dat een maagman, een headhunter, we noemen het headhunter in Engels, of een internationale werkbureau heeft mensen data en informatie geaccumuleerd en geeft en verkocht aan andere mensen in onder land een werkpermit te creëren. Nou, de Belastingdienst is hier in de derde week en de Belastingdienst is heel blij. This is the energy of the sun. Belastingdienst overheid institution is nou heel blij. An international corporation. So we have mee te maken in de derde week met de Belastingdienst, een international corporation. En de overheidinstelling is nou van op de hoogte wie deze maagman is. En dat deze maagman have some sort of a relatie met een Leo en een Ram. Oké, deze zijn liefde. Deze have liefdeling of side piece chick of sextoy. Die, whatever it is. Dus deze maakman gebruikt heel veel jonge dames om data en informatie van andere mensen. Dus deze man is verkocht identity van andere mensen. En deze maagman is een heel rijk maagman. En wat hij doet is hij is een Mr. Lover. Oké? Daar. Een Mr. Lover. En wat deze man heeft gedaan is op zoek naar jonge meisjes van de buitenlanden. En gebruikt ze om in Nederland te komen om te verbruiken van onder Nederlandse mensen informatie of andere Antillian informatie te verbruiken of andere Caribisch mensen informatie te verbruiken. Dat is al in Nederlands. It's zoiets als deze man is op hebben zoiets als data en informatie en ik kan het altijd delen. Ik ken een headhunter, dus iemand die werkt op zoek naar mensen voor werk. Maar in de achterkant, wat deze man doet, is place een notatie. Oh, ik ben op zoek naar zo. Iemand heeft de CV ingestuurd, maar de mensen, die man copy de person CV en informatie. Ga even opvragen deze mensen informatie. Verkoop de informatie aan buitenlandse mensen in Nederland te komen. Dus, damn. It is all coming out. And jullie Ophiuchus is like, wow. Oké. Ik heb gezien alle partijen. Bam. Het komt tot een eind. En deze maagman. Ik weet het niet. Deze maagman is in Nederlands of in het buitenlands. Of is de buitenlanders in Nederlands. Maar het eind is hier voor deze man.
Vanwege dat de overheid instantie, international corporation, international overheid instelling is nou van op de hoogte dat een scorpionnetje, oké, en deze scorpionnetje is connected to a stenbok, man of vrouw, heeft zijn informatie was gekopieerd en gegeven aan een leer in Nederlands binnen te komen. En ik kreeg. Nou, deze leer en deze kreeg, deze leerman, somehow, overheid instantie, how ze is nou gekomen aan de scorpionnetje, data en informatie, is dat de scorpionnetje is een Amerikaner, een Amerikaner. De scorpionnetje is in Nederlands gekomen. Die was gestopt als die gaat terug naar Amerika. Iemand heeft de scorpionnetje data. Nou, de scorpionnetje is de zoon van een steenbok vrouw. Oké? So, deze Ramli of boodschap meisje heeft veel geld opgenomen aan de valse genodigheid, omdat is in de tenthuis van de steenbok huis, dat deze Ramli of boodschap meisje heeft heel veel geld onder leugens en deceptiveness, omdat deze persoon gebruikt als steenbokvrouw informatie en heeft heel veel geld gekregen. Nou, hoe weet mens wat is aan de gebeurtenis? Is dat deze steenbok zakenvrouw begint om aan de bel te trekken over identity theft. Maar mensen denken dat die vrouw is helemaal, nee, dat kan niet in Nederland. Ja, ik ken in Nederlands gebeurd. Die vrouw heeft 2,5 jaar in Amerika geweest, omdat ze hebben in haar huis in 2012, het was ingebroken, haar dode ouders informatie, alles, haar kind was hier, de kind ging terug naar de Verenigde Staten, de kind is een American, de vrouw is een American, oké, vrouw, allebei ouders zijn American, haar kind is ook een American vader ook, dus die is een American, omdat de vader is een American, en die vrouw ook, omdat de vrouw informatie was geaccess. Oké? Dus deze kind, deze American kind, is nooit in Nederlands gewoond. En deze kind rijdt terug naar Amerika. Die wordt gestopt op het vliegveld. Die gegevens is gevraagd. De kind was niet laat. Het is 3 maanden gratis van All American in Nederlands. Dus obviously, degene die heeft de kind op de vliegveld gestopt, was op voor iets. En nu, die komt achter, dat is een kreefman. Vertel iemand op de vliegveld om de kind te stoppen, om de kind data en informatie te krijgen. En de reden waarom is dat deze kreefman was de ex-boss van de moeder. De kind ging naar een feestje, etentje. De boss van de moeder was daar. Hij vraagt de kind voor zijn adres in de Verenigde Staten. De kind, de scorpionnetje, zegt, nee, dat hoeft niet. Dit is mijn nummer, je kan mij bellen. Waarom? Omdat er is cultuurverschillen. Amerikanen geven zijn adres niet snel qua uit vanwege privacy, maar bescherming voor zijn familie. De kind woont met zijn tante en oom in de Verenigde Staten. Die zijn oude mensen. De kind is zoiets als hij beschermt zijn familie. Oké? Amerikanen, wij geven onze adres niet uit. Wij hebben altijd de postbox, omdat we willen niet dat mensen aan onze adres komen. Je weet niet, je kan mensen niet vertrouwen. Alleen in Nederland dat je, zo alles gaat met je adres. Dus wat gebeurt? Deze kreefman vraagt de scorpionkind. En hij zegt nee. Maar deze kreefman is niet van op de hoogte, want het is geen Nederlandse. En snapt niet hoe Amerikanen is. We geven onze adres niet uit. Het is gewoon iets wat we geven onze adres niet uit. En dit is de reden waarom wanneer de vrouw, de steenbokvrouw,
de moeder van de kind, huis in Nederland was ingebroken. De Steenbokvrouw was op de hoogte. Dat is iemand die heeft haar adres. Omdat waar de Steenbokvrouw in Nederland woont, er is geen adres om te laten zien als ze woont op dit straat of dat straat. Omdat de huis is in de middel van een pad en geen naam of adres is daar. Dus mensen niet weten als het hou van dat straat of dat straat of dat straat. Omdat waar woont die Steenbokvrouw, daar is geen adres. Dus ik moet iemand dat hebben informatie gekregen of het moet een werkgever. Oké? Dus alleen mensen dat hebben gegeven is werkgever of instelling, overheid instelling. Dus deze Steenbokvrouw was van op de hoogte direct, ja, ik moet iemand van mijn werk. Oké? Vanwege doordat deze vrouw heeft geen probleem met niemand. En ten eerste, ze had een brief gekregen waar iemand haar gebeld. En ze vraagt, hoe kom je aan mijn informatie? De persoon zegt, ja, ik heb het van de gemeentehuis gekocht. En de vrouw weet donders goed direct, dat is niet waar. Dus die Steenbokvrouw, en dit is na de kind is terug naar de Verenigde Staten. Omdat de vrouw neemt de kind naar Schiphol. Is geen kind, omdat toen die jongen was 27, 28, oké? Want de jongen was met zijn moeder in Nederland. Hij neemt tijd af met zijn moeder om te gaan genoten van. Oké, en hij gaat op tijd terug voor zijn 90 dagen. Oké, en dit is het. Er zijn heel veel mensen dat zitten snoepen en willen alles weten, maar je weet niet de rekens. En een American kan in Nederland voor 90 dagen. Maar je moet voor de 90 dagen teruggaan, oké? 3 maanden. Nederlandse en Amerika. Hetzelfde. Je kan in Amerika voor over de 30 dagen. Na de 30 dagen moet je teruggaan. Je moet een werkpermit of iets in Amerika te blijven. Ook geldt dat voor Nederland. Dus het kind was op tijd weg en deze kreefman